Danke, lieber. Mm-hmm.
Dames en heren, ik heb vandaag poëzie moeten schrijven voor onze goede vriend Serkan, dat is Handel. Dus eerst moest ik informatie verzamelen. Er was heel veel informatie in deze slam poetry gemaakt. Oké. Je bent in strijd, Serkan. Je ziet duidelijk wat je kan. Je sport mensen aan zoals je kip eet met banaan. Je wordt graag gezien in trapzo, etja zo. Draagt blauwe trui in Turks broodje met ui. Je bent moslim zoals mij, slimmer dan mij. Is tijder, is vrij, 61 keer gereisd. Naar Istanbul, niet veel geëist. Mensen noemen je vreed, altijd bezweet. Maar dat komt door je harde werk. In deze tijd werk kan je onder Turks worden. Mensen spelen met jouw gevoelens zoals schaakborden. Maar ik weet wat jij niet weet. Nee, niet dat je Serkan heet, maar dat ik je helder kan zien als een boksatleet.